de burgemeester. U dacht, ik kom ook even. Ja, is toch ontzettend belangrijk. En ik had een half uur vrij, dus ik dacht, ik ga even voor de lunchboodschappen doen voor de voedselbank. En waarom vindt u dat zo belangrijk? Er zijn zoveel mensen die echt elke cent om moeten draaien. En ja, ik weet nog uit mijn eigen begintijd met jonge kinderen is, een pak koffie zou ik nou wel kopen, zou ik nou niet kopen. En als we dit soort dingen geven, dan kunnen ze misschien van het geld wat ze uitsparen eens een keer iets anders doen. Gewoon, je gunt het mensen. Want als burgemeester, als moeder van Os, zeg ik dan maar, en omstreken, heeft u enig idee hoeveel mensen in uw omgeving afhankelijk zijn van de voedselbank? Ik weet dat het om vele gezinnen gaat, maar de precieze getallen weet ik niet. Maar elke keer als ik ze zie, dan denk ik, het is dus nog steeds een issue. We zijn nog steeds, en het is niet alleen mensen die geen inkomen hebben. Het zijn ook mensen die gewoon verdienen, die met twee banen hebben. En die toch niet rond kunnen komen. En ik vind dat heel hard. Dat zou toch eigenlijk niet meer moeten. Dus denkt u, wat ik kan doen is iets doneren? Ja, en ik denk dat in de gemeenteraad ook heel veel gebeurt op het gebied van armoede. Dus daar moet het grote werk gebeuren. Maar als je nou toch, het is zo makkelijk om even die trip te maken en dan maar niet een nieuwe broek te kopen of zo. Toch? Nou, u heeft hard uw best gedaan, zien wij als wij zo in uw mandje kijken. Want ja, u zei heel lief, als je koffie moet kopen, als je het een beetje zwaar hebt, dan is dat toch wel een keuze. Zo te zien maakt u die keuze voor veel mensen wat makkelijker nu. Nou, dat hoop ik. En als u heel goed kijkt, dan zit er heel veel Unox. En we zijn in Os natuurlijk grote fan van Unox, Unilever Os. Dus op die manier helpen we zelfs twee keer.